dag kiezen steeds meer mensen voor een crematie. Sinds 2003 is cremeren zelfs populairder geworden dan begraven. Meer dan de helft van de Nederlanders kiest voor een crematie. In een kwart van de gevallen gebeurt dat bij Yarden Uitvaartorganisatie. Want met 22 crematoria zijn zij de marktleider op het gebied van cremeren. Vandaag ben ik bij een crematorium van Yarden en gaan we kijken wat er nou precies gebeurt op de dag van een crematie. En daarvoor kan u mij een rondleiding geven. Femke, welkom in Groningen. Hi. Ik ben Ferry Boy. Ik ben de locatiemanager en ik ga je inderdaad die rondleiding geven. Ik ga je alles laten zien. Ga je mee? Ik ben benieuwd, ja. Nou, de persoonlijke aandacht voor onze gasten, die is heel belangrijk. Ja. En zodoende hebben we ook een gastdame bij de deur staan. Op het moment dat de familie hier aankomt, worden ze gelijk door onze gastdame opgevangen. En wat doet u precies? Dan de familie komt hier en dan... Ik vang de familie op en ik breng de familie naar de familiekamer. En ik geef ze een kopje koffie en een kopje thee. Oké, dus... Volgende stap de familiekamer. Hele warme kleuren zie ik hier. Ja, het is echt wel een huiselijke sfeer. En het is bedoeld om die familie, die natuurlijk met dat verlies te doen heeft, om die toch te proberen te ondersteunen. Zeker ook het gedeelte voor de plechtigheid. Dus qua inrichting hebben jullie daar ook eigenlijk heel erg bewust voor gekozen? Ja, er is heel goed gekeken naar wat doen kleuren met iemand en hoe kunnen kleuren laten aansluiten bij die emotie waar die familie in is op dat moment. En hoe lang zitten de mensen hier nou? Nou, familie komt meestal een half uur voor de crematieplechtigheid zijn ze hier. En dan wachten ze, maar ze krijgen van ons natuurlijk ook een koffie en de uitvaartverzorger is er op dat moment bij. Maar dit is dus echt de plek waar de familie komt? Ja. En de gasten, waar komen die? Nou, de andere familieleden en de belangstellenden, want die zijn er vaak ook veel, ja. Die worden opgevangen in de wachtruimte hiernaast. Oké, okay. Zullen we daar gelijk een... Dat is goed. Kijkje nemen. Hier worden de gasten verder ontvangen. Ja, de belangstellenden die komen hier en die wachten hier voor de plechtigheid. Prachtig buitenhof trouwens. Ja, mooi hè? Ja, heel mooi. En dan nu gaan we eigenlijk waar de diensten... Ja, waar de plek waar het afscheid is, dat is de aula. Oké. Okay. Het is hier... ik zie alles in paars. Ja, dat is ook weer, die kleur is ook weer afgestemd eigenlijk op de functie van die ruimte. Hier is het afscheid. En bij paars is gebleken dat mensen naar binnen gekeerd raken van de kleur paars, waardoor ze goed kunnen herdenken. En zo dat verdriet wat ze hier beleven, dat ze dat goed een plek kunnen geven. Oké, en daar staat dan eigenlijk de kist. Het is echt een hele mooie poort eigenlijk. Ja, het is ook een van de oudste ruimtes van het gebouw en eigenlijk nog precies hetzelfde zoals met dat marmer als dat die in 1963 is gemaakt. Je ziet dat podium. Het is wat theatraal, vind je ook niet? Ja, het is inderdaad en ik zie ook die lampjes nog aan de zijkant. Ja, ook de kleuren van die lampen die kunnen we ook nog afstellen. Dus we kunnen dat alle kleuren maken die de familie maar wil. Want wat we graag willen is dat we het zo maken in die ruimtes, hè, zoals die familie, dat wil dus inspelen op die uitvaartwensen. En je kan een bepaalde sfeer kun je hiermee maken. Gaan de mensen hier naartoe? Ja, dit is de koffiekamer en na de dienst in de aula is dit de plek eigenlijk om te praten, om met elkaar het verdriet te delen, maar misschien ook om herinneringen op te halen. En
En natuurlijk om iets te eten en drinken hier, want dat gebeurt ook steeds meer. Als je om je heen kijkt, dan zie je ook wel hoe we dit aangekleed hebben. Ja, het lijkt bijna een beetje een soort van een restaurant met een bar. En... ja, het is inderdaad een beetje zo'n setting. Ik zie ook, jullie hebben ook nog helemaal een terras. Ja, je kunt tegenwoordig ook echt naar buiten. Dus op het moment dat je in de koffiekamer bent en het is mooi weer, dan kun je lekker buiten nog een kopje koffie drinken. En voor rokers is het ook natuurlijk een uitkomst. Van de grote koffiekamer zijn we nu in de kleine koffiekamer beland. En ik zie echt enorm veel lekkere dingen. Dus het is de verleden tijd alleen de koffie en de cake. Ja, koffie en cake blijft, maar als je dit inderdaad ziet, het ziet er prachtig uit en het is ook heel lekker. Het is ons nieuwe horeca-arrangement. Dit is de variant zoete lekkernijen. Dus allerlei lekkere dingetjes om te pakken. En ja, als variatie eigenlijk op het bekende koek en cake. Ja, ik heb je al verteld, hè, want dit is weer een andere ruimte. Dit is de kleinste koffiekamer. Ik heb je al verteld over de kleuren en de materialen die we toepassen. De manier waarop we dat doen, dat beleid dat heet feeling environment. Hè, voel en beleefde omgeving in de gebouwen. Maar er zit ook een regionale tintje zit erin. Door juist dit soort foto's van dit is dan typisch Gronings landschap. Door dat erin te zetten, wordt het ook weer vertrouwd voor de mensen die hier zijn. Maar is het dan ook zo dat elke vestiging van Jarden, want jullie hebben er 22? 22, ja, crematoria. Ja. 22 crematoria. Die zijn dus ook allemaal anders. Je hebt geen standaard inrichting. De kleuren en de beleving, daarin zul je herkenning vinden. Hè. Het gevoel moet ongeveer hetzelfde zijn. Alleen de invulling, en speciaal als het gaat om de materialen, dan dat is regionaal net weer even anders, ja. Wat gebeurt hier precies? Ja, dit is de muziekkamer. Dus wat je hier voor je ziet, dat is de muziekinstallatie voor de twee aula's. Dat zijn ook twee aparte torens zijn het. Wat we verder nog tegenwoordig hebben is dvd-opname. De familie kan de dvd na afloop mee naar huis nemen. En op het moment dat zij daarvoor kiezen, dan kunnen ze dat nog een keertje bekijken. En hier zijn we dus bij de ovens. Gebeurt het dan? Kan de familie ook mee hier naartoe? Het gebeurt steeds vaker dat familie meekomt naar deze ruimte, naar de overruimte, om bij het invoeren te zijn van hun dierbaren. Ja. En dan heb je dus het as. En daarvoor is er ook een speciale plek. Om de as te bewaren, dat kan. We hebben ook verschillende asbestemmingen, ook buiten rondom het gebouw, in het park, als het gaat om verstrooien of het bijzetten van de as. Het kan allemaal hier buiten. We staan bij het verstrooiveld. Hier wordt al jaren as verstrooid. En er zijn mensen die willen toch nog een plek hebben om bij terug te komen. En dan kopen ze zo'n plaatje en dat wordt dan op die muur gemaakt met de naam van hun dierbaren. En behalve dit verstrooiveld gebruiken we het park hieromheen ook. Dus mensen kunnen er ook voor kiezen om... Het hoeft niet alleen hier. En de derde mogelijkheid is, en dat is voornamelijk eigenlijk voor de as van babytjes en foetussen. Dat is een ander verstrooiveldje en dat hebben we pas geleden laten maken. Dus dit veld is eigenlijk speciaal voor ongeboren kinderen? Ja, de as daarvan wordt hier uitgestrooid. En het thema, want we willen er ook een bepaalde symboliek hebben erbij bedacht, dat is de vlinder. Dus wat je zo ook zult zien is dat het verstrooiveld is in de vorm van een vlinder. En er zijn allerlei mogelijkheden, vlinderprikketje met een naam erop en al dat soort dingen. En de plek zelf is speciaal bedoeld voor ouders om hier ook te zijn, te gedenken, te mijmeren. Het is ook wat apart van de rest, deze plek in het park. Nou, ik ben in ieder geval een stuk wijs geworden vandaag. Heel erg bedankt voor deze rondleiding. En u bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer bij uitvaart.tv.